Evil Rambo. Ja. Waar is zijn schuilplaats? Ja, ik weet eigenlijk niet. In de Mij dat eigenlijk boskudde. niet zeggen. In de boskudde. Mij dat eigenlijk niet zeggen. Maar hij houdt niet meer van u. Heeft u laten zitten? Ja, hij haat u. Ja. Dat is de schuilplaats. In de boskudde. Nee. Ja. Dus bij ons in de kamer wel. In de boskudde. Oké. Ja, mijn plot is bijna compleet. Ik heb nog niet schappen. En ik heb dan wordt Evil Master Rapper. En niemand zegt u, niemand kan me tegenhouden. Nee. Dat was leuk. Nu kan niemand die me tegenhouden. Niemand houdt me net tegen. Waarom? Ik heb weg. Huh? Wie was dat? En ik heb... Hoe werkt Kom.